We speelden in de Arnhem voor het dorp vaak. Hè? Of nou niet voor het dorp, we speelden in Arnhem en dan kwamen heel veel mensen van het dorp daar naartoe. En van het dorp, weet je wel, van Mies Bouwman. Mies Bouwman kon nooit, weet je, maar er kwamen dan alle mensen vandaan. Ja. En op een dag kwam er een ontzettend mooi meisje in een rolstoel. Echt fantastisch. En ik dacht... En ik weet niet, opeens ging er iets open bij me en toen zag ik haar en toen zag het verhaal ontrolde zich heel snel. Hè? En daar gaat het over, een meisje wat valt op die stoere zanger met zijn blauwe broek en zijn... ik wou dat hij voor mij zong. Hè? Daar gaat het liedje, maar daar gaat het liedje niet over. Als je goed naar luistert, het gaat namelijk over de zieke broeder die haar rijdt. En dat was toen ook zo. Het was een hele lange, puistige, bleke jonge man. En die reed haar naar de stokvisserhallen toe. En hij was verschrikkelijk op haar. En hij zingt het lied. Hij zingt. Hij wist, weet je, kijk er eens zingen voor die zanger. Maar ik wou dat voor ik. En hij heeft er nooit gekregen, weet je. En wat leuk is, hij is later geneesdirecteur geworden van het Radboud ziekenhuis. Al die mensen komen en gaan, maar zingen dinges, kan je vallen aan. Al die mensen komen en gaan, maar zingen dinges, kan je vallen aan. Nou, we zijn hier bij Sociëteit van Virgiel, katholieke studentenvereniging, voormalige Alcuinklooster. Alcuin? Alcuin? Ja, je schreef het nog met een C, ik weet niet wie dat uitsprak. Alcuin dacht ik altijd. Maar daar is eind jaren 60 de vermaarde band Alcuin ontstaan. Ik hoop dat Job Tragenskeen en Ferdinand Bakker dadelijk komen, want die weten daar alles van. Dat waren een beetje de muzikale genieën binnen de groep. Die alle eerste ideeën uitdachten en dat deden ze hier in een of ander kamertje. Hier oefenden ze ook. De sociëteit heet Alcuin met een C, maar dit is met een Q. Ja, dat was puur commercieel. We wilden eigenlijk, het was niet de bedoeling dat we Alcuin zouden heten. Dat er een platenbaas opeens bij ons in de kleedkamer zat, dat was ook niet gepland. Dus we wilden gaan studeren, we wilden allerlei belangrijke dingen gaan doen. Nee. Dus we hadden niet eens dit was een soort werknaam, Alcuin. En omdat met een C, dat ziet er in Engels heel gek uit. Dat hebben we de C veranderd in de Q. Dat is waar, ja. En toen dachten we, nou, tegen de tijd dat het echt serieus wordt, dan gaan we wel een hele goede naam bedenken. We hebben het een keer in een radio-interview, het eerste radio-interview wat we deden, bij Vincent van Engelen. Toen zeiden we, ja, we wilden een beetje popie doen. Dus toen zeiden we ook Alcuin. Ja, jaren gehoord hier. Hè? Veel mensen vragen zich op waarom die jongens van Alcuin Sukken ontzettend gespierde, mooie torso's hebben. Ja. En dat komt omdat wij hadden toen een Hammond, een van de eerste in Nederland die een Hammond-orgel had. En dat was dus ongeveer het zwaarste orgel wat er was. En Dick had het nog verzwaard met extra versterkers erin. En de truc was natuurlijk, als wij moesten repeteren, dat iedereen verdween overal naartoe. Want dat orgel moest helemaal naar boven. Dus 4 trappen op. En later is het orgel doormidden gezaagd met in 2 delen en zo. Want het is niet te tillen, dat orgel weegt 600 kilo. Halverwege, zeg maar. Sorry? Hier waren we halverwege. Ja. Maar het had ook wel weer voordeel als we dan gespeeld hadden, of feestje hadden gehad, een kater. En dan moesten we de volgende ochtend dat ding naar boven. Tegen de tijd dat die boven stonden waren we allemaal weer, hadden we er weer zin in. Dus alles heeft zijn voordeel zo. Maar het is toch niet zo dat jullie elke keer dat orgel naar boven moesten slepen? Ja, voor elk optreden ging hij weer naar beneden. Het was in die tijd al moeilijk om een goede repetitieruimte te vinden. Maar Ron en Dick en ik waren lid van de vereniging hier. We hebben hier heel lang gratis kunnen studeren. Eén keer in het jaar moesten we dan spelen voor ze. Maar we konden hier gratis repeteren. En we konden altijd terecht, ook in het weekend. En dat was een hele goede deal was dat toen. Alleen... ik kan me nog herinneren dat Michel hier voor het eerst kwam. En ja, Michel, als je het woord student zegt, dan krijg je uitslag en zo. Weet je wel. Hij moest er helemaal niks van hebben. Michel van Dijk, de zanger. Michel van Dijk, de zanger. Een van mijn beste vrienden. Later afgestudeerd, fijn metallurgie en vrouwenrecht. Ja. En ja, cum laude. En maar hij werd dat is wel heel leuk. Mensen hielden van hem op een of andere manier. Heel vreemd. Hij heeft heel veel fans gehad hier bij Virgiel. En hij was er trots omdat hij geen lid was en geen student. En daar liep hij ook mee te pochen. Dit was het.
Dit is het ook. Ik heb het toch altijd heel fijn gevonden omdat het een soort onze eigen plek is. Want je had al gehoord van hele grote bands zoals de Iering en zo, die hadden hun eigen repetitieruimte en hadden alles eromheen. Maar we waren natuurlijk in het begin nog helemaal niet echt, we hadden ook niet zo'n idee waar het heen ging. En zo. Maar dat je al heel snel een eigen plek had met je eigen spulletjes, dat was veel te gek. En de Ron en zo, die kon dan zijn spulletje daar, de saxofoons, die konden dan een beetje daar veilig onder de trap. En Michel ging vaak naar boven, op de ding leunen van, ik weet niet wat die jongens aan het doen zijn. Het wordt tijd dat ik een keertje mag gaan zingen, want wij waren natuurlijk eindeloze instrumentale nummers. Met intro's en outro's en overgangen. En hij kwam een keer van, wanneer kan ik eens een keertje gaan zingen? Ik ga maar weer naar Amsterdam, jongens. Zo, wat een mooi singeltje. Heb jij dit Ja, hoe kom je in het douchen? dit is natuurlijk de aanleiding van dit filmpje. Oh, de single ja. Wheelchair Groupie. Waarom hebben jullie die single gemaakt? Want volgens mij waren jullie niet zulke... Wij hebben de single niet gemaakt. De platenmaatschappij staat hierop. Kijk hier, Polydor. Ja. Ja, Je wilde er niets meer van weten? Jawel, prima. Ik bedoel, er staat ook een B-kant op. Dus nee, dit was gewoon het kortste nummer op het album. Ja. En dat was bij ons altijd zo. Dan zei ze single. Ja, single, ja, dat hadden wij niet. Dat deden we niet aan. Stel je voor dat je in top op zou komen. Dat is natuurlijk not done, commercieel. Maar dit is wel het nummer wat de klassieker van Elken is geworden. Ja, dat is... Wat nog gedraaid wordt. Voor het single, voor de radio wel. Hè? Ja, of dat nou een... Zo gaat het, ja. Als we zelf de keuze hadden, had ik niet dat nummer gekozen om beroemd mee te worden. Maar Dat is bijna altijd zo. Hè? Dus Simple Minds die zijn ook beroemd geworden met een fantastisch nummer wat ze niet zelf hebben geschreven. Hebben ze 12 jaar fantastische muziek gemaakt en dan worden ze beroemd met een nummer wat ze niet. Wij hebben dit ineens nog zelf geschreven. Wheelchair Groupie. nee, dat was ik niet. Dat was ik niet. Wat heb je dit goed gezegd? Wat is fijnmetologie en vrouwenrecht? Dat was een grapje. Ja, ik had je echt te vakken. Ik neem je niet meer serieus. Nou, fijnmetallurgie en vrouwen. Nee, hè?